Op het middenterrein van het Lange Baanstadion. Maar je het fjouwer afstand. We zetten aan zijn uitein bij de 1500 meter. Dan de 400 meter, de 1000 meter en dan eindigen we met de 8 best klassere rieders op de superfinale, de 3 kilometer. De rieders die nou op het ijs staan, dat binnen er 4. Die komen aan zijn uit in de B-finale van de 1500 meter. Dus 4 rieders in de B-finale. In de A-finale die het jenij is bij de vooral je rieden zo'n riedsters. Dat betekent dat je dus strijden wordt in deze B-finale voor de plakken 8, 9, 10, 11 en 12. Twaalf je zien op het ijs. Tineke den Dulk. Zit heel aan de binnenkant. Met je 100 zoon op haar helm. En dat hele liedse famke op de stadrieren, dat is Anne-Floor Otter. Het is de dochter van de bondscoach Jeroen Otter van het Heerenveen. Verder Georgie Dalrymple, Esther Gijsbus en Emma van Zuilen. Die het in deze B-finale van de 1500 meter dus actief winnen. Leiding wordt naam terug Anne-Floor Otter. In het tenue van het RTC Noord, het regionaal trainingscentrum Noord. Daarin riet Tineke den Dulk dus van Ljouwert. De zwarte pakken ben dat, maar de oranje streep in de midden. Tineke den Dulk waard verliezen hier op deze afstand joggende. Vergelijkbaar dus met de plak net zijn overgeet. Nou dus voor dat achtste plakje dat je bereiken had je dit winnen. Altijd Anne-Floor Otter onder de leiding. Maar nog zo'n rondjes te gaan. Tempo lijkt net heel heeg. Maar Tineke den Dulk gaat dat tempo nou op vieren. Maar Anne-Floor Otter wil de leiding behouden. Ja, nou wordt het echt een wedstrijd. Maar nog 6 rondjes te gaan. Maar Anne-Floor Otter wil de leiding net al aan. Tineke den Dulk nou naar het tweede plakje. Tweede plakje Emma van Zuilen en nou efteron Esther Gijsbus. Maar de onval van Emma van Zuilen die het tweede plakje oorneemt van Tineke den Dulk. Die het op haar beurt nou dat tweede plakje weer van Zuilen oorneemt. Het was vooral je van het regionaal trainingscentrum Noord. Die meidje deze wedstrijd heeft nog 2 rondjes te gaan. Tineke den Dulk neemt de leiding oor. Emma van Zuilen die riet intussen op een hele ronde F te staan. Dus dat wordt hem net meer. En dus gaan we nou de laatste ronde in. Maar nog altijd Tineke den Dulk onder de leiding. Is er nog een onval te verwachten? Of kan den Dulk heel soeverein die overwinning in de B-finale rieden? Ja, is daarop het antwoord. Zij wint deze B-finale. Wordt dus 8e op de 1500 meter. Het tweede plakje is voor Anne-Floor Otter. Allereerst, dat is de voorlopige uitslag. Wat voor zelfs even zien op de startlinie of op de finishlinie nog een skonk naar voren gedrukt is. En van zelfs eerst de juryleden bezien hoe het voor is. Had ik een skokkende zakenbad binnen. Juist nog de rieders van de A-finale op het ijs komen. Ja, dan is vanzelfs het vuurwerk te verwachten. Want het binnen
een aantal hele goede rietsers. Ja, de beste van Nederland zelfs. Maar de favoriete in het Gierle hesje, Suzanne Schulting. Maar nummer 111. De vooral die het hesje aanhouden, dat ben de vooral van de nationale selectie. Maar het lichtblauwe hesje en 101 als nummer is Jara van Kerkhof. Maar het rode hesje, nummer 103, is Lara van Ruiven. En vanzelfs hebben wij nog nummer 106 van Akkerum komt ze, Rianne de Vries. In het groene hesje. In het peerse hesje Marijn Wiersma. 18-jarig talent van Alkmaar komt ze. Die riet in het peerse hesje. Twee rietsters op deze afstand binnen Xandra Velzenboer met nummer 104. En nummer 113 Selma Poutsma. Vliegen je waar het is afstand de 1500 meter woen terug Avalon Atom. Een jonge talentvolle rietster die vliegen hier echt rondruts op dit Nederlands kampioenschap. Maar zit er nou net bij. Ze had nog te volle lijst van een hassenskodding. Iets 12 weken niet oproem. En mij het eigen op volgende weken. Het Europees kampioenschap. Was ik geen risico nemen en rietsen dus net. Wie nou de rietsers vaststelt worden. Maar nummer 1. Jara van Kerkhof. En in het green dus Rianne de Vries. Sandra Velzenboer riet mij nummer 104. Het blauw maar witte pak. De topfavoriete is vanzelf Suzanne Schulting in het Gierle hesje. Lara van Ruiven, mij nummer 103 op het 5e plak. Even de verrassings van Juster Selma Poutsma in het blauw met witte pak. Dat zegt de startplakje. En op de tweede riege hield al in Marijn Wiersma. Bij mij dus op voor de start van de 1500 meter van Vrolje. Maar Jara van Kerkhof die ik als eerste de bocht ingeet. En Suzanne Schulting die liek het de wedstrijd voor het dadelijkse hutmeid zit te wollen. Datzelfde geldt ook voor Xandra Velzenboer die tussen al die nationale rietsers brutaal op kop ingeet. Dat plakje wordt over aan toch Marijn Wiersma. Tempo luidt heger als hij de B-finale krijgt. Maar Lara van Ruiven die nou naar voren komt. Het tweede plakje ringeert efter Wiersma. De vraag is eens vanzelfs wanneer Suzanne Schulting komt. Oh, valpartij Marijn Wiersma. Dan is die bij dit uitskekelen voor de Nederlandse titel. De jury zal vanzelfs aan de videobeelden beschenken. Wat er krijgt Barde. Maar zij rint nog zoveel even staan op dat zij klaar is voor deze finale. Soer vanzelfs. Voor de leading Selma Poutsma, daarachter Jara van Kerkhof, Lara van Ruiven, Suzanne Schulting, Rianne de Vries op het 5e plakje en efterom Xandra Velzenboer. Lara van Ruiven neemt nou dat eerste plakje oer. En nu liep het Suzanne Schulting naar voren te komen. Ze mag ik wel, want er is nog 3 rondes te gaan. En ze komt boeten om, neemt de koppositie oer van Lara van Ruiven. En Master Sjen wat de gotten dan voor het nauwelijks ontsteert. Ja, als Suzanne Schulting 1 keer dat tempo weer te vinden, dan is ze samen voort. En hier pakt ze 4 of 6 meter. Ze rint alleen nog maar meer uit. Zo, wat een onmacht is dit, sis, van Suzanne Schulting.
nog oren ronde te gaan. En nou ja, als er niet geks baat, dan is deze titel heel makkelijk voor Suzanne Schulting. Wat een oermacht is. Zo onderwijs dan wel een rond zo'n lange baan aan kennen, bij wie is van spreken. Zo makkelijk wint ze deze titel. Het voesje gaat de loft in en efter haar wordt het tweede plakje, denk ik, op eerste terug Lara van Ruiven. Rianne de Vries treden, denk ik. Maar dat zullen we vanzelf zien. De foto finish waarom ze matten. Maar dat Suzanne Schulting Nederlands kampioen is op de 1500 meter, dat mij wel duidelijk wezen. Maar een hele ronde voorsprong pakt ze de titel. Dus op de 1500 meter haar derde nationale titel. Ja, daar woen ze op de 1500 meter dus in 2015 en 2017. En de Flinier die is er net mee. Omdat ze ziek waard in het weekend van het NK. En nou dus in 2019 pakt ze haar derde titel op de 1500 meter. Het zal haar net zo volle sissen. Want voor zelfs is dat klassement, die titel wichtiger. En dat stelt dan ook weer neer voor had je dat vergelijkje met Bigeliek stak om wieken, het Europees kampioenschap in Dordrecht. Het grote haatdoel van Schulting dit seizoen. Dit is een verrassende tweede plak. Want Selma Poutsma die wordt tweede. En dus net Lara van Ruiven. En het derde plakje dan naar Lara van Ruiven. Dat betekent dat Rianne de Vries krijgt Jonken het podium eindigt. Op 1 dus Suzanne Schulting. Op 2 Selma Poutsma. Op het derde plakje Lara van Ruiven. Op het vierde plak Rianne de Vries. Op het vijfde plak eindigt dan Jara van Kerkhoff. Zegt de Xandra Velzenboer. En als laatste Segie onder Uteronval Marijn Wiersma. Dan krijgen we nou de prijsuitreiking van deze 1500 meter. En daarna beginnen we toch met de malje. Derde plak dus voor Lara van Ruiven die de bronzen medaille krijgt. En in 2012 waar ze treden op het Nederlands kampioenschap op de 1500 meter. En dit is toch wel een verrassingje. Selma Poutsma. Joggetje hier is, komt van Den Haag. Het wat een nuver uitstapje maken. Want al hier in Lien dacht ze, ik wil naar het boekland, ik wil naar taal leren, ik wil me zelfs ontwikkelen. En dus is naar Frankrijk gegaan. Had ze van Frankrijk gereden. En overom in Nederland. Haar eerste NK dit dus. Ze eindigt als tweede en de Nederlandse titel is... nou, het is geen grote verrassing van Suzanne Schulting. Alweer een gouden medaille. Die moest ze bij de Vroadbeker dit hier ook al op de 1500 meter. Calgary. Zilver won Schulting ek bij de Vroadbeker. Ek op de 1500 meter in het Kazachstaanse Almaty. En een hele mooie gouden plak dus op de 1500 meter op het NK. Dat betekent dat we u zo op mij zien gaan voor de malje.
Vanzelfs dan eerst weer een B-finale, daarna een A-finale. De B-finale wordt rieden met zo'n rieders. Een aantal Friezen. En die rieders van de B-finale komen nu het IS op. Zo'n rieders liefst in deze B-finale. Maar onder oren met recht nummer 23, Sven Roes. Hij komt van Gietjerk. Jochetje hier. Vrienden die hij net mee onder het Nederlands kampioenschap. Had een dreig Ierhan, blesseerd, West. En oh, dus heel nog waarom. Zullen het opnemen met het in aantal trainingsgenoten van het trainingscentrum Noord. Onder andere mijn noemen Jochetje Melle van het Woud. Ik ben het in Sint-Jans geër. Ben in Canada. Vanwege het werk van de orden. Daarna hij skoft naar Almere verhuizen. Nou ja, had je shorttrekker binnen, dan moet je vanzelfs dicht bij Tialf zitten. En dus is hij verhuizen naar Sint-Jans geër. Melle van het Woud, dus met noemen Jochetje. Ek van het regionaal trainingscentrum Noord, maar je noemen Fjetjen Hessel van Berkem. En we noemen Fufjen Niels Kingma. En de drie rieders in de blauw met witte pakken. Binnen mij nummer 22 Kaspar Dauma. Met nummer 26 Zeno de Boer. En mijn nummer 27 Hilco Heine. Ja, finale rieden Zo'n rieders. Dat betekent dus dat hier strijden we het voor het 8e plakje. Red je in een hele ronde. Daar riet Hilco Heine de kop griept. Misschien dat je de haast wel een beetje een ploegenspultje van mij te kennen vanzelfs. Dat je mij een aantal ploeggenoten rieden. Ook al is dat bij shorttrack vanzelfs heel dreig. Omdat het tempo zo heeg leidt. Je net echt heel tactisch rieden kennen. Maar Sven Roes is een van de mooie die nou naar ervaring komt. Hij riet op het tredderplakje. Voor hem Niels Kingma. En onder leading Hessel van Berkem. Altijd is dat Wiersa, maar intussen voorbij rient toch Melle van het Woud. Ze neemt het trainingscentrum Noord de Oerhoorn in deze B-finale. Heeg tempo, daarom zal het dreig wezen om echt aan te vallen. Melle van het Woud die het van rieden. Ja, die man in die blauw-witte pak die zullen nou toch wat ondernemen matten, maar nog 2 ronden te gaan. Want dit is toch echt dominantie van trainingscentrum Noord. Dus de bel klinkt voor de laatste ronde en Sven Roes onbedriegen naar het eerste plakje Mieke te rieden. Ja, dat gaat wel heel makkelijk.
En dus wordt hij eerste in deze B-finale. 8e op deze afstand totaal. Want er zijn dus zo'n rieders in de A-finale. Sven Roes dus van Gietjerk. Ja, het echte werk dat zet voor zelfs Jenij uiteindelijk. Als de A-finale is. En dan hebben we nog een aantal wedstrijden in om kijk te wijzen. Voor de plakken efter de rieders in de A- en B-groep. Dus het zal voor de plakken van 15 wijzen. Maar eerst krijgen we een mooie A-finale. Op de eerste had je naar de Namsjoggen. Dit was even bij Delrinnen. Mijn nummer 1. In het zwarte hesje. Daan Breusma, de titelverdierende. Net op deze afstand trouwens, want daar pakte hij geen titel verliezen. In het lichtblauwe hesje zeggen we Dennis Visser van De Lemmer, mijn nummer 6. In het peerse hesje mijn nummer 3 Jasper Brunsman van Twellegeer. En in het groene hesje Dylan Hogewerf. Hij valt er wat dat onbelangrijk wat boeten, want hij is geen Fries. Dat geldt ook van nummer Olve, Friso Emons in het reerde hesje. Nou eerst worden de rieders vaststeld. Hier voor je mij zijn hij de startpositie. Finale 1500 meter heren KPM NK Shorttrack 2019. Op startpositie 1 Friso Emons. Friso Emons van de nationale selectie. De eerste startpositie van Daan Breusma van Akkeren. Op startpositie 3 Itzhak de Laat. Het is Itzhak de Laat in het giele hesje van Ljouwert. Ja, dit is toch een beetje zien afstand. Hij won hem verliezen hier. Dennis Visser in het blauwe hesje. Jasper Brunsman die het verliezen hier bij dit NK Trogbruts. Dylan Hogewerf, Grutte Venskaren. Een soort die voor hem juichen. En wat al heel onder de boetenkant staat. En in de tweede rier Jens van het Woud. Het broerke van Melle van het Woud. Die het verlies krijgt het zeggen in de B-finale. Santje hier nog maar. Wennen dus ik in Sint-Jansgeer. Knap dat hij de A-finale hel had. Had dus sowieso al een zonderplekje bereikt. Maar waar zit er meer in? En we zijn los met de 1500 van de mooie met Jasper Brunsman in het PS onkop. Dylan Hogewerf die neemt de koppositie van het gejuich. Dat een soort fans. Hogewerf komt uit Wateringen. Zijn koppositie wel weer kwijt, want Melle van het Woud. Het is dus de jongste in deze A-finale. Brutaal koppositie van lange duur is het net, want Jasper Brunsman die stelt wel op zaken. Daan Breusma die denkt naar achterom, let wel lekker achterom, man. Ik bleef lekker achterom en ik kom maar won mij die onval. Zoals nou, boeten om, op tempo en dus riet hij aan alles en iedereen voorbij staan naar het eerste plakje. Heel controleerd van Breusma. Oh, Dennis Visser die het haast onderuit gaat. Ja, maar Salman is het druk voor zelfs. Kom je al gauw in dat gedrang. Ja, maar je zien bij wij te blijven. Komen ze staan gewoon in de eindfase. Nog 4 ronden.
Daan Breusma nog altijd on kop. Ben terug komt Friso Eemons naar het tweede plakje. Ben terug bij Jasper Brunsman die er een trio krijgt en heel last zakkert. De vraag is waar Itzhak de Laat bleef. Dit is toch wat zien aanstaan, maar nog 2 ronden te gaan zal die onvallen komen in het giel. Maar het komt net. Ja, no dos. Kom binnen terug. Gaat naar het tweede plakje. Maar Breusma neemt aanstaan. Maar nog 1 ronde te gaan. Had een meter als 4 of 5. Dit maar Breusma heel makkelijk uitreden gaan, denk ik. Of komt Itzhak de Laat nog dichtbij? Nee, dat is net het geval. Daan Breusma wordt Nederlands kampioen op de 1500 meter. Tweede plak is denk ik voor Itzhak de Laat. Die lees geworden. Die er net tevreden mee is. Tredde. Net volgens mij Dylan Hogewerf. Zelfs moeten we de officiële uitslag weer even afwachten. Want die officieel is. Ik ben dus even niet afwachting van die officiële uitslag. En Breusma die de 1500 meter ek in 2016 won. Die enige keer dat hij deze 1500 meter wist te winnen. En ook dus op naar in 2019. Want net volgens mij is er niet skokkensbaat en zal die uitslag wel definitief worden. We hebben de complete finishvolgorde. 1 is Daan Breusma. De uitslag is definitief. Eerste in die Breusma, tweede Itzhak de Laat. Derde Dylan Hogewerf, Dennis Visser van de Lemmer wordt 4e. Friso Eemons 5e. Jens van het Woud wordt 6e en Jasper Brunsman. Toch wat teleurstellend wordt zonde. Zullen op meer hopen hebben, maar ja, kreeg een lied streelken. Rekken er toch goed balans. We krijgen nu de prijsuitreiking en daarna dus de ranking finals voor de plakken vanaf 15e. Iets minder wichtig voor zelfs. En we gaan naar de prijsuitreiking van de 1500 meter heren. De medailles zullen uitgereikt door assistent-scheidsrechter. Breusma die mij zijn Nederlandse titel vanzelfs goede zaken docht, maar het erg op het klassement. Pakt 34 punten. Hij zijn eerste plakje. Itzhak de Laat, mijn tweede plak, pakt er 21. En deze Dylan Hogewerf die pakt 13 punten met zijn tweede plak. Op de tweede plaats een zilveren medaille voor Itzhak de Laat. Itzhak de Laat van jou wordt tweede. Net tevreden dus, want doet er de finishkamer squadden de nemen zien hollen. En de winnaar van de 1500 meter heren op dit KPN NK Shorttrack. Maar de winnaar is de man in het midden, Daan Breusma. De routinier, zo gaat ze willen. Jentri de ridder. Pakt zijn tweede titel op de 1500 meter. Het betekent dat de 1500 meter wat de bovenste plakken er onbelangrijk erop zit. We hebben nou dus nog een ranking final. Nou ja, dat is voor de plakken 15 ondermijn jongetje. Krijgt wat minder wichtig. En dus betekent het dat we azen bij jou voorom binnen. We hebben na deze ranking final nog een verzwaging van het IS. Zamboni zal het IS skiermeidje. En dan binnen we om Jelve twaan bij, of nee om kwartier voor twaan, maar ik zie ze bij jou voorom voor de 400 meter vooralje. We zetten u uit met de hele finales. Dan de mooie hele finales 400 meter. En dan de beide finales. Graag ont kwartier voor twaan dus. Als we vierde gaan bij de 400 meter.
De tweede plaats voor Koen Slootweg. De derde plaats voor Teun Boer, net op de streep op de markt. Dan de vierde plaats Kai Hasman en de vijfde plaats voor Jacob van Polen. Dat was de finale 1500 meter heren. Wacht even op de bevestiging van de scheidsrechters. De uitslag officieel.
Welkom waarom in Tialf. We zetten uiteindelijk met de hele finales van de 400 meter van Vrolje. Fjouwer Vrolje in de eerste hele finale. Maar we moeten er een wachtje, want de staat is te betierd. In het rode hesje hebben we Lara van Ruiven. In het lichtblauwe hesje Jara van Kerkhof. In het zwarte pak met de oranje streek Tineke den Dulk van Ljouwert. En Xandra Velzenboer in het blauw met wit. En ook ben we wel los. En 400 meter, dat is een kwart afstand, dus dan leidt het tempo heeg. En daar werkt het Lara van Ruiven goed erbij, want die gaat op kop rieden. Wij zullen vanzelfs benam Tineke den Dulk in het zwart met oranje pak. Die het weer een trail krijgt en dat er uit balans is en een goede positie wil via te kennen. Misschien dat ze nog treden willen kennen. Maar Lara van Ruiven en Jara van Kerkhof, de vrouwen van de nationale selectie, ja, van haar wordt vanzelfs. Ik verwachtte dat ze de finale bereiken. En dat toch eens vrij makkelijk. Wilt ze nou de laatste ronde ingaan. Vraag is wat bad daarachter. Kan Tineke den Dulk nog onvallen? Dan liep het net op. Van Ruiven en van Kerkhof dus terug naar de A-finale. Xandra Velzenboer wordt derde en Tineke den Dulk vierde. Dan krijgen we nu de tweede hele finale van de 400 meter. Daarna gaan we terug naar de hele finales voor de Malje. Daarna hebben we weer een duel. En daarna vinden de finales plak. Ik ben nog in afwachting van de officiële uitslag. Er wordt nog Sjoen Tinkik naar wat de badden tussen Xandra Velzenboer en Tineke den Dulk. Of den Dulk wol of net een trilke kreeg. Misschien dat zij dus nog taaiekken wordt om de A-finale. Het zou zomaar kennen. Het zou zelfs mooi wezen. Voor den Dulk die het vliegen hier en dat hij daar voor vuurde waard op de 400 meter. Doordat er Sjoen wordt naar de beelden. Je ziet het links onderin de twee op het IS. Die besjuggen de beelden. Net we proberen dus nog even in de afwachting van de tweede hele finale. Waarin Suzanne Schulting en Rianne de Vries op het IS komen. Malje binnenuit. En dan zullen we nou hier wat ze besletten hebben. Als ze wat besletten hebben. Attentie, penalty in de zojuist voor nummer 4, Xandra Velzenboer. Velzenboer krijgt de straf dus. Het is een 1-2 in de corner. Entry, lane change van inside to outside, passing contact. En we gaan proberen dat in een plaatje op het ledscherm te laten zien. Ze krijgt de straf omdat ze afwiekt van haar line in de bocht. Daarmee hinderde ze dus den Dulk. Die tijd nog een liedstreelke kregen en hij is kansloos weer. Zij zal dus taaiekken worden om de A-finale. Eerst zullen we naar deze tweede hele finale. Met in het geel en nummer 1 op de helm Suzanne Schulting. In het driende hesje Rianne de Vries. En met 103 Selma Pouts, maar de verrassende nummer je dus niet krijgt van, of de nummer 12 van de 1500 meter. Ze liet nog brutaal op het tweede plakje. En als laatste riet Esther Gijsbus. Nou ja, vanzelfs Matte Schulting en de Vries hier gewoon terug in. Maar Selma Pouts, maar ja, die neemt heel brutaal de leading.
maar nog 2 rondes te gaan. Dus Rianne de Vries en Suzanne Schulting zullen nou echt tempo meidje maken. Als ze die A-finale hellen willen. Bel voor de laatste ronde. Oh, en dan gaat Schulting onderuit. En even mij, wie dat een val terug. Ja, haar eigen schuld is maar. Laat ze net hinderen of iets. En dat zo betekent dat ze clear is op deze afstand. Dat Rianne de Vries en Selma Poutsma dus teruggaan naar de A-finale. En dat Suzanne Schulting de B-finale rieden zal. Is er Selma Poutsma, ja, die verrast dus, Joert. Dat kan je wel stellen. Pleert ze op een nij voor de A-finale. Zelfs zal de jury nog even zien naar de beelden wat er nou kreeg mijn Schulting badden. Van Sofie Ikketjenkoer die er in oren rietster bij belutsen. Want de mooie eraan nu binnen dan gaan we terug naar de hele finale. Voor de mooie van de 400 meter. Dan gaan wij ons nu opmaken voor de halve finale strijd. Het is nou ja, dat Tineke den Dulk net tajekken wordt on de A-finale. Al eerst dat zei de speaker. Dat zou nu verwijzen omdat Xandra Velzenboer wel een penalty kregen voor het trilken dat ze dierden. Nou ja goed, dat Surwazen bij de finale. Eerst zullen we naar de hele finale voor de mooie. 4 vrienden in deze eerste hele finale. En ja, dit is wel een wichtige. Hè? Dan dal ik mij het eeg op plaatsing voor de selectie van het EK van Takom Wieken. 3 rieders mij er individueel rieden. Nou ja, Daan Breusma zoen je al haast invullen kennen. Datzelfde geldt voor Itzhak de Laat. Maar waar wordt die treden? Nou ja, daarvoor zit de bondscoach Jeroen Otter in de selectiecommissie vanzelfs naar dit NK. En nou in deze eerste hele finale rieden Dylan Hogewerf, Dennis Visser en Jasper Brunsman Channelcore. Nou ja, dit wordt dus wel wichtig om te zien wat de A-finale bereiken. Terwijl de valske staat. Dennis Visser wie valsk. En omdat het de tweede keer wie is hij clear. Maar hij net staat er. Dat is zoer voor de Limster. Jandal dus met het oog op dat EK. Hoe die selectie, wat ik niet correct vertelde. En dus bleef de 4 man hoe in deze eerste hele finale. Aan de binnenkant Dylan Hogewerf. In het reerde hesje Friso Emons. In het peerse hesje de man die het rap staat, Jasper Brunsman. En in de tweede positie nou Jens van het Woud. Dylan Hogewerf de leading had wat een lastig var hier van seizoen is maar. Blessure West. Dat doet er wel weer mij. Oh, daar gaat Jens van het Woud onderuit. Dus bleef de 3 man hoor. En zelf Friso Emons in tweede positie. Dat Gotje dicht rieden matten. Maar Jasper Brunsman, dat slag het net. Want Dylan Hogewerf en Jasper Brunsman zijn weer 1 en 2. Gaan naar de A-finale. En de B-finale die zullen dan rien weer toch Friso Emons. Jens van het Woud en Dennis Visser. De tweede plaats voor Jasper Brunsman. De derde plaats Friso Emons. De vierde plaats Jens van het Woud. We krijgen nu dan de tweede hele finale van de 400 meter. Van Malje.
En nu hebben we weer ranking finals. Het shirt dat Iverien wordt voor de plakken Jochen. Zie je in over Tolven. Bij de mooie voor de plakken over. Onder mij 18. Minder wichtig dus. Eerst krijgen we deze tweede hele finale van de 400 meter met Daan Breusma. De klassementsleider, daarom riet hij mij de rede helm met de nummer 1 erop. In het gele hesje Itzhak de Laat. Van het RTC Noord. Ik nog Melle van het Woud en Niels Kingma. En in het wit met blauw pak Bram Steenaert. Staat wie Valsk van Melle van het Woud. Wie wil heel rap voort. Maar we het niet gekeken zo met Dennis Visser. Je mag net voor de tweede keer Valsk starten, want dan is het clear. Dus ze zijn ook wat voorzichtiger van start gaan, verwacht ik. Dus de start is goed. Echt van Daan Breusma, niet heel goed voor het wier. Laurentje, het skilde net alles. Maar ze liet hem er ook in. Met Daan Breusma en Itzhak de Laat van de nationale selectie onder de leiding. Dat mij je verwacht je. Waarom is de geen nog? Alleen nog Bram Steenaert kan volgen. Het is allemaal van het trainingscentrum Noord. Jekje hoor, die als de bel klinkt voor de laatste ronde. Itzhak de Laat en Daan Breusma nog altijd onder de leiding. Bram Steenaert zal wat beziekje maken. Wil hij hem nog plaatsen voor de A-finale. Dat slag het hem net. Breusma en Itzhak de Laat gaan terug naar de A-finale. Dus dan kun je stellen dat de verwachte 2 uit deze hele finale haar een plaatsen voor de A-finale. Dan zullen we dus aan Dylan Hogewerf, Jasper Brunsman, Daan Breusma en Itzhak de Laat waarom in de A-finale. Goed, dat wordt het dus nog even omdat we nou eerst weer ranking finals hebben. 1 bij de vrouwen, 2 bij de mooie. En hij hebben we weer even een kwarte dwelpauze. En dan binnen we oer goed een kwartiertje bij jou waarom. Want dan vinden de finales plak. Eerst de finale van de vrouwen op de 400 meter. En dan de finale bij de mooie. Om 20:12 staan die inplant. Dus ze pakken een bakje koffie, een bakje thee. Heel even een feest aan ons. En dan zullen we jou oer een goed kwartier waarom bij de finales van de 400 meter voor vrouwen en mooie.
Het uitslag van deze rit is 1 ten
Dames en heren, jongens en meisjes, we gaan de wedstrijd weer vervolgen en we zijn toe aan de finales van de 500 meter dames. Welkom waarom? Bij het NK Short Track. De 400 meter bij we te lanen kaam. Dit is de B-finale. En ja, dat is toch wel een verrassingje dat we de vrouw in het gilde, Suzanne Schulting, ze hier onderuit in de hele finale. En dus moet ze verplicht de B-finale rieden. Nou ja goed, dit zal gewoon wel heel makkelijk voor haar wezen. Het is voor de oren rieden uit de nationale selectie al een maat zitten gerut. Nou, let's steen voor deze twee uit de regionale selecties. Tineke den Dulk, Friezinnen van Leeuwarden komt zo lijkt op het tweede plak. Tweede Esther Gijsbus. En dit is een mooi trainingsrondje voor Schulting. Want Schulting komt hier als eerste oer de streek. Daarmee wordt ze vijfde. Want er zit een fjouwer vooral in de A-finale. En dat is vanzelf weer wichtig, omdat ze op die manier toch vijfde te winnen wel weer wat klassementspuntjes sprokkelt. En dan kom ik de rieders op het iers van de A-finale. Die zullen één voor één weer even vastgesteld worden. Zo. Dit binnen de riedsters in de finale van de 400 meter. Is die een draaien? Er komt nog een on. Van de rechterkant. Daar is ze. Jara van Kerkhoff is dat in het luchtblauwe hesje. Op startpositie 1, Lara van Ruiven. Dit is Lara van Ruiven. In het rede hesje dus. Jara van Kerkhoff. Op startpositie 3, Verder staat Jara van Kerkhoff, maar 101. Derde plakje, toch wel een beetje de verrassing van dit toernooi, nota. Selma Poutsma. En aan de boetenkant Rianne de Vries. De enige Friezinnen in deze A-finale van de 400 meter. Sjen, wat zij voor een koor krijgen kan. En we zijn los. En Rianne de Vries die voorzichtig van start gaat. In het green hesje. Lara van Ruiven die de koppositie pakt. Dit is de startvoororde. Zat hij ek weer bij de start. Rianne de Vries mag gotje vallen litten. Maar er dan tarrieden. Maar volle tiert is er vanzelfs net op die 400 meter. 2 rondes nog te gaan. Gotje slijnt tussen Lara van Ruiven en Jara van Kerkhoff. Ja, weer bleef Rianne de Vries ook als ze willen. Ze liet het maar net dichterbij komen te kennen. Nou, beziek het ze wel de onval. Komt ze binnen terug. En ze krijgt vierde, denk ik. Doordat Selma Poutsma op de finishstreek haar revens er nog vat drukt. Ja, dat zou op een ei dan een vierde plakje wezen van Rianne de Vries. Een beetje teleurstellend. De winnares in elk geval, dat wie wel natuurlijk. Dat wie Lara van Ruiven. Tweede Jara van Kerkhoff. Derde in die Selma Poutsma en vierde Rianne de Vries. Toch wel wat teleurstellend voor de Vries. Je het ISEC or. Dat is omdat de prijsuitreiking plak vindt. Dat ben zelfs de eerste treien. Daarna is de finale van de Malje. Dames worden verzocht om de langste beoordeling bij de scheidsrechter plaats te nemen.
Lara Verhuiven won de 400 meter al 2 keer eerder. In 2015 en 2016. Het is toch wel een beetje haar afstaan, want ik op de Vooruitbeker dit seizoen pakte ze al een gouden medaille. In Calgary wie dat op de 400. Kazachstan pakte ze zilver. Dames en heren, jongens en meisjes, de prijsvergelijking van de 500 meter dames bij het KPN NK Shorttrack 2019. Plaatsnemer achter het ereplatform Lara Verhuiven, Jara van Kerkhoff en Selma Poutsma. Medailles zullen worden uitgereikt door assistent scheidsrechter Rob Post. Op de derde plaats en de bronzen medaille voor Selma Poutsma. Het brons van Selma Poutsma. Won op de 1500 al zilver. Nou, dus brons, daarmee doet zeker goede zaken met eigen op het algemeen klassement. De zilveren medaille voor Jara van Kerkhoff. Jara van Kerkhoff wordt tweede. En op de eerste plaats en winnaar van de 500 meter van de KVN NK Shorttrack 2019, Lara Verhuiven. En dit is Lara Verhuiven die het goud pakt. Ze pakte mij net alleen nog de titel op de 400 meter. Ek kreeg ze de leiding in het algemeen klassement. Die neemt ze over van Suzanne Schulting, die dus Riedemast in de B-finale 30 minder punten pakt. En dat toch riet Van Ruiven aansten mij de Als we dan naar het klassement reerde helm op, mij Ian erop. dan zien we dat Lara Verhuiven aan de leiding gaat met 47 punten. Op de tweede plaats staat Suzanne Schulting met 39. Janne de Vries op het stuit op het vijfde plakje in het klassement. Van Kerkhoff met 26. De vijfde plaats. Bij Eeg op individuele selectie voor het EK-tak om wieken. Zullen ze dan toch wel haar een beetje verbeteren, matten? Want dan mag je treien iets te zinnen. Nou ja, Suzanne Schulting, dat is vanzelfs wis. En mijn Lara Verhuiven en Jara van Kerkhoff, die trouwende toch wel te wezen. Maar ja, had de Vries heel goed presteert, Joert, dan kies er misschien vanzelfs nog vak komen. En misschien dat zij er wel individueel ek rieden mij. Maar nota is het toch wel wat een teleurstellend toernooi voor haar. Het zwaait nou op voor de finale van de mooie 400 meter. En eerst krijgen we vanzelfs de B-finale. Maar daar in Fjouwerman. In het reerde hesje Friso Emons. En treien van het trainingscentrum Noord. Die treien mooie binnen van links naar rechts Niels Kingma, Melle van het Woud en Jens van het Woud. En die Kingma die is te vlug voort, dus een valse start. Zullen we op Nij staat te matten. Nou moet je er vanzelfs om tinken dat je nou net nog eens te vlug voort binnen. Dat zeggen we niet eens. Kijk met Dennis Visser. Die kreeg een penalty en komt dus net uit in de A of B finale. En dus zullen deze Fjouwerman je nou wat voorzichtiger starten matten. En dat gaat goed. En dat is de start van de B-finale van de 500 meter. Friso Emons had het reerde hesje on omdat hij voor de nationale selectie riet. Dus is de
verwachting dat hij hier toch wel wat meer shell in de mat. Friso Eemons. Want het is Niels Kingma die toen de leading gaat. Achterin Melle van het Woud en daarachter Jens van het Woud. Wil de bel klinkt voor de laatste ronde. Niels Kingma houdt de boel dicht. Er komt nog wel een oorvaltje van Jens van het Woud aan de binnenkant. En hier zullen we de fotofinish even beneden gaan. Wilst we even al mooi bij de borren van het Woud joggen. Ik moet koor even een hand op het schouder liggen. Op de tweede plaats Jens van het Woud. Op de derde plaats Snelle van het Woud. En de vierde plaats Niels Kingma is de eerste, tweede Jens van het Woud, derde Melle van het Woud en vierde Friso Eemons. We hebben 4 rieders in de A-finale, dus dat betekent 4 rieders in de A-finale, moet ik zeggen. Dat betekent dat we deze B-finale weer voor de plakken 6, 7, 8 en Jochen. 6 dus voor Niels Kingma, 7 voor Jens van het Woud, 8 voor Melle van het Woud en Jochen voor Friso Eemons. Als we kijken naar het klassement naar de eerste afstand, dus naar die 25 meter van de heren, dan Breusma won. Isaac de Laat was 2, in een Otterwerf 3, Dennis Visser. Dan maakt u dus nou op voor de A-finale van de 400 meter. En dat betekent dat Breusma en Isaac de Laat beide goede kansen maken. Als ze hier ook goed uit deze finale gaan komen. Vier vrienden zullen vastgesteld worden van het publiek. Zullen je aan 250 rond 300 mooie meesting wezen. En Daan Breusma. Bob Ooners in het klassement en daarom de rede helm. Maar hier erop. Itzak de Laat riet maar 2 op zijn helm. Stiert dus 2 in het klassement. Positie 4, Bram Steenaert. Derde Dylan Hogewerf in het groene hesje. En Bram Steenaert is de enige net van de nationale selectie. Stilte van start. En Jasper Brunsman die riet aan de boetenkant in het peerse hesje. Deze start is net goed. Itzak de Laat. Die weer te bediend wordt. En dus zullen we opnieuw starten. Jury toch vaker bij de 400 meter. Ik wil logisch vanzelfs, want het is een kwart afstand. Dus de start is dan bepalend. Nou, binnen ze alle 4 voor goed voort. Er zijn van start met de A-finale van de 500 meter. De man die het nou... oh, daar gaat Breusma onderuit. En dan denk ik dat deze wedstrijd gewoon terugkeert. Ja, want we winnen de zone voorbij dat de wedstrijd afvloot worden kan. En dit is zoer. Ja, Breusma is leuk. Maar de wedstrijd gaat vanzelfs gewoon terug. Maar Itzak de Laat onder de leiding. Oh, en dan nog 12 eruit. Oh, dat is een slitageslag op deze manier. En dan bleven Itzak de Laat en Jasper Brunsman oer. Bram Steenaert en Dylan Hogewerf. Zij hier nek onderuit. En daar terug zullen Brunsman en de Laat nog Fjortje maken om de titel. Brunsman, hij won verliezen hier ek de 400 meter. En doch dat nou ek. Want hij komt als eerst door de finish. Hij is blied. Itzak de Laat, hij wordt tweede. En dan strijd Daan Breusma nog met Bram Steenaert om het derde plak. En dat gaat naar Breusma. Ja, daar is er toch nog wel blied mee. Dat is wel knap, ja. Gewoon onderuit gaan in de tweede bocht. Dan gaan er krijgt daarna nog eens 2 onderuit. Waardoor het Breusma weer opstiert. En toch nog als strijder over de finish komt. Bijzondere 400 meter wie dit is. Maar Jasper Brunsman dus voor de tweede keer op Riegeek wint hij de 400 meter. Tweede wordt Itzak de Laat en derde Daan Breusma. We zijn zelfs nog in afwachting van de officiële uitslag. De zal even zien worden naar die valpartijen. We zijn eerst bezig om de finishfoto uit te lezen. En het zit heel belangrijk dat dat gaat gebeuren.
Dan wordt eerst zien naar hoe de finish volgorde wie. En dan worden daarna die incidenten nog even waarom zien. Met Breusma, Steenaert en Hogerwerf. Want dat wie de treien die het onderuit gingen. Dan op de derde plaats Daniel Breusma. Op de vierde plaats Bram Steenaert. En de vijfde plaats Dylan Hogerwerf. Dat is de finishvolgorde. En nu is het wachten op de bevestiging van de scheidsrechter. Er wordt nou weer Sjoen naar de schermen. En dames en heren, de uitslag is akkoord voor wat betreft ons scheidsrechter. En er wordt niet om verloren. Er geen penalties, geen straffen uitdeeld. En dat betekent dus dat Jasper Brunsman gewoon de Nederlands kampioen is. Tweede dus Itzhak de Laat. En derde Daan Breusma. Wat betekent dat? Kijkt voor het klassement. Nou, Daan Breusma blijft on de leiding. Tweede Itzhak de Laat. Tweede Jasper Brunsman. En dan in de wel een aardig gotje met Dylan Hogerwerf, de nummer 4. We verzoeken de scheidsrechter van dit kampioenschap aan Kolen om de medailles uit te reiken. De deelnemers of plaatsnemen achter het ereplatform. Dat is wel grappig, want zoals de volgorde in het klassement nou is, met Breusma dus op 1, de Laat op 2 en Brunsman op 3. Zo wie de uitslag van het klassement verliezen hier ook. Exact hetzelfde. Ik doe die Shinky Knecht net mij. Nou, dacht hij en mij vanwege de blessure. Je ook in het verhaal, Griff. Kwam die bots in mij de vorkheftruc. Hij is hier wel, Knecht. Scoot misschien nog wel even om zijn commentaar te doen. Maar eerst zeggen we dat Daan Breusma de bronzen medaille krijgt. Itzhak de Laat, hij is tweede. En de winnaar van de 500 meter en de gouden medaille voor Jasper. En voor de tweede keer op Riegen Nederlands kampioen op de 400 meter. Jasper Brunsman van Twellingen. Tussen draaien Friesen dus op het podium van de 400 meter. Dan krijgen we over even een terwijlpauze. En dan gaan we terug naar de 1000 meter. Hele finales van de vrouwen en de mannen. Die vinden plak om 4 minuten voor draaien. Voor een kwartiertje dus. En dus binnen wij dan bij jou waarom voor de 1000 meter. Dat betekent dat we
Welkom. Waarom? Voor de 1000 meter hele finales. We zetten uiteindelijk met de Fralje. Het roem wat vertraging op. We zoen, het zien we nu ongeveer los. Wat ik krijgt onderhand wie is mij onbekend. Maar de scheidsrechter stien wie het weinig te praten met de boenscoach Jeroen Otter. Wat er kijk besprutsen is, dat is dus de vraag. Maar dat is de reden dat we nu starten bij deze eerste hele finale. Aan de binnenkant zien we Jara van Kerkhof. Wie als er valske starten wordt. Jara van Kerkhof in het lichtblauwe hesje van de nationale selectie dus. Ook in deze hele finale. Een van de verrassings van dit toernooi is Selma Poutsma. Zij staat Jonken van Kerkhof. In de midden staat Georgie Dalrymple. Met 104 staat Xandra Velzenboer. En helemaal aan de boetenkant van jou het komt ze Tineke den Dulk. Nou best wel goed voor de 1000 meter dus. En Feline hier waar Tineke den Dulk jochende op deze oor staan. Het zou dus mooi wezen als ze de A-finale helje kan. Ja, goed, Poutsma is goed, Juster en goed. Jaren van Kerkhof riet voor zelfs in de nationale selectie. Dus dat je van tevoren wat invullen mochten, dan zoen je geld op die twee vooral je zetten, dat die de A-finale bereiken. Eerst binnen het Velzenboer en Dalrymple die het heft in hand nemen, die het initiatief nemen voor onrieden. En Poutsma en Van Kerkhof die rieden efteron. Zullen haar een kans afwachten. Nou, Bigelieks dat Van Kerkhof boetenom komt. Machtige versnelling waarmee ze de koppositie neemt. Tineke den Dulk nou op derde positie. Oh nee, dan gaat ze onderuit. Dat is Pieter. Ze kunnen een streek door de kansen van Tineke den Dulk en George Dalrymple. Want die beiden vooral je gaan onderuit. Ja, zal ik het alweer heel makkelijk voor Jara van Kerkhof en Selma Poutsma te wezen. Want die rieden nou allebei de Varon. Maar een meterke als 4 vastsprong op Xandra Velzenboer. Ja, Poutsma en Van Kerkhof die plaatsen haar voor de A-finale. Alterneert Gex Baricel in deze laatste ronde. Het zou echt een rommel vastsprong op Xandra Velzenboer. En daar komen ze voor de finish. Van Kerkhof en Poutsma dus naar de A-finales. Xandra Velzenboer is finished. Tineke den Dulk en Georgie Dalrymple. Zij winnen belutsen bij die val. Zij rieden nou de race uit. En de wedstrijd wordt afgelopen. Zult de jury, denk ik, de beeld nog even beseffen van die valpartij. Wat er kreeg Baricel. De rietsers van de tweede hele finale komen tussen het IS op. En dat is een behoorlijk pittige tweede hele finale. Want daarin onder andere Suzanne Schulting. Lara van Ruiven, de klassementsleider. En ook Rianne de Vries. Ja, de Vries, het is onnota net haar toernooi waar het 2 keer vierde op de 1500 en de 400 meter. Kijk, bij het uitfietsen hier ze de trainen in de eigen. Het slag het gewoon al je net bij haar joert. Dat is dus wel spietig, omdat dat waarschijnlijk dan echt ten koste ging van een individuele startplak op het EK Takomweekend in Dordrecht. Ze kan wel een succes broeken, wat dat omlang het is te hopen dat ze in deze toch wel drege hele finale een plakje dwingen kan in de A-finale. Maar de format ze bij de eerste 2 eindigen. En ja, had je zeggen dat Schulting en Van Ruiven, Ekmai rieden. Mark Marijn Wiersma van de nationale selectie. Dan wordt dat wel een behoorlijke opjefte. Waarom er zo net enige discussie was tussen Otter en de scheidsrechters. Intussen hebben wij een trokking waarom het krijgt wat langer stilheid. Dat had ermee te krijgen dat
de skiertruchter bij de 400 van Mooie in de A-finale niet kijkt een flater maken had. Het zou zo wezen dat Daan Breusma, na zijn val vanzelfs, hij was redden dat hij een ronde te min rieden had. Nou, dat zou zelfs consequenties hebben kennen voor de uitslag. Ook voor de stand in het klassement. Maar voor eerst bleven de uitslagen gewoon staan. Het zou dus nog wel een stukje krijgen kennen. Toch een flater van de skiertruchters. Die zien dat vanzelfs schermatten. Skiertruchters hebben we nu de beelden van wat er in die skijk badden met Tineke den Dulk en Georgie Dalrymple. En Tineke den Dulk krijgt een penalty, een straf dus. En dat had ermee te krijgen dat ze in de bocht bij haar jermtakken een trulkenjoen had. En dat mij vanzelfs net. En dus het de 1000 meter voor haar op een soere manier beëindigen. De tweede hele finale op de 1000 meter is los. Maar in het red Lara Verhuiven, in het geel Suzanne Schulting, in het peers Marijn Wiersma, in het blauw-wit Emma van Zuilen en in het green Rianne de Vries. Ken zij nog wat meidje van haar individuele toernooi? Verhuiven die komt haast in botsing met Wiersma, maar dit kreeg goed. En dan ben ik benieuwd of Suzanne Schulting aan zijn tempo ook weer opviert. Zodat ze Biglix die op de 1500 meter daar bij oermacht die afstand woon. Ja, als ze dat doet, dan kan je in haar volgen. Maar ja, doet ze dat al in de hele finale of bewaart ze dat voor de finale? Oh, Marijn Wiersma hier onderuit. En dat is net voor het eerst. Het bad haar juster ook al in de voorrondes. Verhuiven en Schulting hebben een gotje met Rianne de Vries die erachter zit. En daar hebben we een paar meter efter van Zuilen. Tempo gaat nog omheeg. Kan Rianne de Vries nog dichterbij komen? 2 rondes nog te gaan. Suzanne Schulting neemt de leading oer. Het gaat lieke te grut voor de Vries. Dus de bel klinkt voor de laatste ronde. Ze bezieken het nog vol voor Rianne de Vries. Maar dichterbij komt ze net. Het dat zij naar de B-finale gaat. En dat Suzanne Schulting en Lara van Ruiven haar een plaatsen voor de A-finale. Naar de B-finale. Dus Rianne de Vries en Emma van Zuilen die het vierde eindigt. Dan krijgen we nu aan de 1000 meter hele finales van de mooie. Maar in de eerste hele finale Daan Breusma, Itzhak de Laat, Melle van het Woud, Bram Steenaert en Friso Emons. Nou ja, je wedstrijd op papier, Oudwan Koen, Soenje Sisse, Itzhak de Laat en Daan Breusma zullen haar een plaatsen uit deze eerste hele finale. Oh, nou dat ken ik nog wel bij voor Rianne de Vries. Ze krijgt een penalty, een straf. Onderkomt. En dus is dit zo dan clear voor haar. Het had ermee te krijgen dat ze van Line verloren is in de bocht. Daar toch kwam Marijn Wiersma dus te vallen. En dan maakt het clear voor de eerste hele finale van de 1000 meter bij de mooie. Aan de binnenkant in het geel Itzhak de Laat. Den Jonken, Melle van het Woud. In de midden Bram Steenaert.
De reële helm Daan Breusma en heel aan de boetenkant Friso Eemons. De start is goed. Friso Eemons die riet naar Kopta. Had ik nog net een heel gelukkig toernooi. Zullen er op deze afstand nog wat van meidje willen. Maar met dank aan Daan Breusma wordt het voortdurend een hudde race. Die komt van Boetenom opzetten. Wil uit het gevaar er achterin blijven. En riet naar de koppositie. Hij wil de wedstrijd controleren, Breusma. Itzak de Laat nou op het treddeplakje in het giel. Maar die zal echt nog wel maar in onval komen. Hier komt die onval al. Je bent terug bij Eemons. De eerste twee gaan dus terug naar de A-finale. Maar nog 3 ronden te gaan. Liet je dat Itzak de Laat wezen niet binnen terugkomt bij Breusma. Niet dus tweede leidt. En dan geven we nou eens op maatje voor de laatste ronde. Itzak de Laat en Daan Breusma op koers voor de A-finale. Maar Friso Eemons gaat vanzelfs nog wat beziekje in. Die derde positie. Boetenom, binnenom. Nou, nee, beziek het eigenlijk niet meer. En dus gaan Daan Breusma en Itzak de Laat terug naar de A-finale. En dan is het voor de oren mooie. De B-finale. Friso Eemons, Melle van het Woud en Bram Steenaert. In de tweede hele finale hebben we op een aantal Friezen. Jasper Brunsman, die eerst kijkt de 400 meter woon. Dennis Visser, hij die dus net mij op die 1500 meter omdat er voor de tweede keer vals startte. Dus kreeg hij een penalty, een straf. Wil hij nog wat van zien toernooimaatje, zal hij dus nou een goed resultaat deel zetten matten. En Sven Roes, dat is toch wel een beetje de opvallende naam in dit groepje. Een man met 23 op de helm. Komt uit Gietsjerk, is een jongetje in Ier. Die ik 2 jaar lien mij on het Nederlands kampioenschap in de Jaap Edenhal in Amsterdam, wie dat doen nog. Toen was hij in het algemeen klassement 15e. Voor hier een heel soort blessures gehad. Pech hier gehad dus. Maar nu is hij er weer. En hij staat dus heel aan de boetenkant. Verder in het green Dylan Hogewerf. In het peers Jasper Brunsman. En in het luchtblauw Dennis Visser. Nummer 24, dat is Koen Slootweg. En de start is vals. Want Jasper Brunsman, ja, hij laakt het. Hij had het zelfs ook wel terug. Hij wiet er betierd voort. En om het benam Dennis Visser oppassen. Niet kijk bad het hem dus dat hij voor de tweede keer te rap voor het woer. Kaal smiet hem een straf op. En deze staat is goed. Gelukkig. Dat word je vanzelf net. Dat je uit de uitslag aanvuren. Op zo'n manier. Koen Slootweg die neemt brutaal de leiding. Maar efter hem Jasper Brunsman. En Roes die komt nou Boetenom. De Gietsjerker, de Trienwoordster. Hij gaat op kop rijden. Jasper Brunsman op in terugkomt. Daar toch krijgt Roes een tikje. Verlierster zien goede positie. Nou, misschien wat te vol risico. En dan moet er Gotje dichtrieden naar de nummer 4. En dat is op dit stuit Dylan Hogewerf. Maar ik hier weer een keer de binnen maar 2 plakken. En er ben wel 3 rieders van de nationale selectie. De zult dus Ian sneuvel je matten. En die zal de A-finale dan net helden. Nog 4 om te gaan. Met Dennis Visser onder de leiding.
Tweede Koen Slootweg, derde Jasper Brunsman, vierde Dylan Hogewerf en vijfde Sven Roes. Nee, Roes is clear. En nu neemt Visser de leiding. Brunsman neemt de volle risico. Lit een gotje en dit kunnen we wel eens de kop kostje. Of kunnen er nog bij komen. Gotje intussen, maar die noemen ze hier een 2 Brunsman en Hogewerf. En de nummer 3 Brunsman. Ja, die maakt dat hele god nog dichter in die ronde. Dat zal een hele put worden. Hogewerf en Dennis Visser. Zij gaan haar plaatsen voor de A-finale. Brunsman, ja, wat ik krijg bij de kon ik net zien naam, wat de volle risico's zal ik het worden. Maar dit toch mist hij de A-finale. Want hij wil redden. En wat dus genoeg neemt met mij de B-finale. Voordat we echt tap binnen onder de finales van de 1000 meter. Moeten we weer even wachten. We hebben eerst weer 3 ranking finals. Finales dus voor de plakken. Bij de vrouwen de plakken Olve en Tolve. Ben ik met 12 vrouwen die ranking races rieden zullen. Bij de mannen gaat het om de plakken Olve onder mij 20. Njochen rieden die ranking finals. Dat vindt dus nul plak. Daarna hebben we weer een kwarte dweilpauze. En dan binnen we om ongeveer 4 uur 11 fjouweren bij overom voor de finales van de 1000 meter. 1000 meter voor vrouwen eerst, 1000 meter voor mannen daarna. En daarna hebben we zelfs nog de superfinale, de 3000 meter. En daarna kunnen we Sisse Waard, de nieuwe Nederlands kampioen is. Zowel bij de vrouwen als bij de mannen. 1000 meter dus in de superfinale. Die hebben we nog op de planning staan. Eerste ranking finals. Die binnen iets minder wichtig. Vandaar dat wij om ongeveer 4 uur 11 fjouweren weer bij jou waarom binnen. Dan voor de finales van de 1000 meter.
is hartstikke kwartier voor fjouweren. Welkom waarom op Tialf. We beginnen dus staan gewoon op te bijten voor de eind van de nationale kampioenschappen short track. We hebben nu de finales van de 1000 meter. En dan hebben we daarna alleen nog de superfinale voor de 8 best klassière rieders. Er is in de tussentijd nogal even het in en oor bad. Die 400 meter. We terug had de hele finales van de 1000 meter. En die kijkt ik wat vertraging op Roen. Daan Breusma had bij de 400 meter een rondje te min rieden. Is wel te redden eindigen. Alleen totdat de jury al een handtekening onder de wedstrijd zetten had, onder de uitslag, is deze uitslag definitief. Blijft hij gewoon te redden. En dat is dus een flater van de jury had dat west. Het had nogal wat consequenties voor de tussenstand in het algemene klassement. Nou, de zullen we aan even naar. Eerst zullen we naar de B-finale van de 1000 meter. En die bestaat maar uit 2 dames. Emma van Zuilen met 108 op de helm. En Marijn Wiersma met 104 op de helm. Geen Rianne de Vries op de 1000 meter. Geen Tineke den Dulk op de 1000 meter. Want die beide vrouwen kregen een penalty. Een straf in de hele finale. En dus mij ze dan net starten in de A- en de B-finale. Er zullen 4 riedsters in de A-finale actief zijn. Dat betekent dat dit omplek 6 en Sean gaat. Marijn Wiersma en Emma van Zuilen door het rest gewoon. Nog wat vuurwerk in de laatste rondes. Emma van Zuilen gooit het tempo omheeg. Nog 1 ronde te gaan. Ken Marijn Wiersma in het peers. Hij nog voorbij. De Litsen gaat aan de binnenkant. Maar op die het gooit van Zuilen het ekweticht. En daar toch pakt zij het zegde plakje op de 1000 meter. Zonder plak gaat naar Marijn Wiersma. En dan pakken we het klassement er even bij de vrouwen. Want dat is vanzelfs van belang voor de A-finale. Op het stuit zit Lara van der Uiven-Boppe on met 47 punten. Suzanne Schulting stiert tweede met 39 punten. En Selma Poutsma die stiert derde met 34 punten. Nou, die treien vooral je rieden ek in de A-finale. Datzelfde geldt voor de nummer 4 van het klassement, Jara van Kerkhoff. En de 5e vrouw in de A-finale is de nummer 1 in het klassement, Xandra Velzenboer. Het is een A-finale en dus worden de vooral je voor je weer even vaststelt onder het publiek. Aan de heel aan de binnenkant staat Suzanne Schulting. Ze rieden nota in A-finale op de 1500 meter. Die woen ze mij onmacht. De 400 meter maakt ze een B-finale rieden. Omdat ze in de hele finale vol. We staan net geleerd dus. Maar nu over in de A-finale. Direct met nummer 1 op de helm Lara van der Ruiven. In het midden in het luchtblauw Jara van Kerkhoff. Maar nummer 100 Selma Poutsma
En heel aan de boetenkant mij 104 Xandra Velzenboer. De start is goed. Het is vanzelf altijd maar afwachten. Xandra Velzenboer op kop. Die als het jaren van Kerkhoff Boetenon komt. Tegen zullen vanzelfs jeugd te wezen op Suzanne Schulting in het giel. Wacht het nou nog even. Marcel Aasen dat finish meer in zicht komt, wat meer risico nemen. En dan zal het tempo opvierd worden door Schulting. Selma Poutsma riep het uit op het tweede plakje. Suzanne Schulting zit onderuit. De keren met Jara van Kerkhoff. Oh, wat een bijzonder kampioenschap is dit. Ik was een voortrieden en ik zit ze nog een keer onderuit, Schulting. Het zit haar net mij. Maar daarbij neemt ze echt Jara van Kerkhoff mij in de val. En dit binnen de twee vrouwen die op kop rieden. Lara van Ruiven en Selma Poutsma. Die blunnen uit het gedrang. Wordt nou bellen voor de laatste ronde. Maar Lara van Ruiven gaat het maar oor mag winnen. En daarmee docht zij ik heel goede zaken voor het algemeen klassement. Want zij wint hier dus de 1000 meter. Tweede Selma Poutsma. En ja, wat betekent dit voor het klassement van Suzanne Schulting? Nou, dat ze via de zakjes zil en dat ze shirt dat Lara van Ruiven via de uiterin zil. En dat we denk ik dus wel stellig in dat Suzanne Schulting de Nederlandse titel waarschijnlijk net pakken zil. Nou is dat voor haar echt net heel belangrijk. Het wichtigste is Takom Wieke, dat Europees kampioenschap in Dordrecht. Maar ja, dit is short track. Schulting die zei nou wat in de skiertruchters. Ja, ze riet hier voorbij met een hele chagrijnige holle. Hetzelfde geldt voor Jara van Kerkhoff, die dus echt onderuit gieën. Nou is het afwachten wat de skiertruchters hier met de was zullen. Bielen zullen vanzelfs pensioen worden. En de skiertruchters die staan bij het scherm. Die zullen beschermen. Het is in elk geval dat Lara van Ruiven goede zaken docht, maar je tegen op het algemeen klassement. Ze rint uit. Ze hebben ik net bij een val belutsen, dus de kans dat zij een straf krijgen zal is ik net heel groot. Zorg het is wel die is 0, maar ja, met short track weet je het nooit vanzelfs. Je wordt nog altijd Oerlijn. En de muziek betekent dat we oergaan naar de prijsuitreiking, dat de uitslag dus definitief is. En dat Lara van Ruiven de
1000 meter wint. Suzanne Schulting eindigt dus als vijfde. Toch die val bij mij ook Jara van Kerkhoff mijn naam. Ik krijg nou de prijsuitreiking met de treien vooral die de medailles pakken. De derde plak is voor Xandra Velzenboer. Voor hier op het NK waar ze vierde op de 1000 meter. Nou, dus hier een plakje heger. Een bronzen medaille voor haar. Tweede wordt Selma Poutsma. En de eerste plak is voor Lara van Ruiven. En als we dan even naar het klassement zeggen we dat Lara van Ruiven met 81 punten 4 Bob onstiert. Tweede Selma Poutsma met 54 punten. Derde Suzanne Schulting met 44 punten. En Jara van Kerkhoff stiert vierde met 34 punten. Zij is Lara van Ruiven dus wel heel dichtbij de Nederlandse titel. Die woen ze al 1 keer eerder in 2015. En nou dus dicht bij haar tweede Nederlandse titel. Alleen nog Selma Poutsma zo nog route in het Iden gooien kennen. Maar dan moet ze een hele goede superfinale rijden. En dan moet Lara Verhuiven als een van de laatste eindigen. Dan zou het kennen. Dan gaan we nou naar de mooie. Maar eerst vanzelfs weer een B-finale en daarna een A-finale. In de eerste B-finale. En ik de enige B-finale vanzelfs. Zeggen we 4 rieders op het ijs. De 4 rieders die de B-finale rieden binnen aan de binnenkant in het reet. Friso Emons. Jonkenhem, mij noemen jochentje Melle van het Woud. In het blauw en in het wit met zien Bram Steenaert. En aan de boetenkant met 24 op een helm. Koen Slootweg. Tussen staat Wievalsk. En dus zullen we aanstaan voor de tweede keer starten. We bezieken nou de tweede staat. En die is goed, gelukkig maar. Dus ben we voort. Voor de 1000 meter. En de mooie toch in de A-finale 4 rieders mei. Dat betekent dat deze wedstrijd gaat om het zegde plak. Er binnen nog wat puntjes te zien voor het algemeen klassement. Het is dan weer van belang als je de superfinale rieden willen. Alleen nog de beste 8 klassière rieders die rieden de superfinale. Tempo wordt opvierd. Maar Bram Steenaert onder de leiding. Friso Emons efter hem. Daarachter Melle van het Woud. Dus Friso Emons nou de leiding neemt. Melle van het Woud, de rieder mij een joggetje op de holle, is 18 hier. Ben het in Sint-Jansgeer.
Waar binnen in Canada. Together met zijn broerke Jens van het Woud. Die zien een eerste jongen. Van het Woud die kan geen onvoldwan op de eerste 12. Want die komen vrij makkelijk over de finish. Als eerste Friso Eemons, als tweede Bram Steenaert, als derde dan Melle van het Woud en als vierde Koen Slootweg. Dat betekent dat dus de nummers 6, 7, 8 en 9 binnen op de 1000 meter. En dan komen nou de eerste 4. Ja, in hokke volgorde die eindigjes zullen, dat moeten we nog even afwachten. Bij die eerste 4 die de A-finale rieden dus geen Jasper Brunsman, de nummer 3 in het klassement op nota. Hij kreeg een penalty, een straf in de hele finale en is daarmee dus uitskekelen. Scoort geen punten en dochter mij dus geen goede zaken voor het klassement. En daarbij leek het de strijd om de titel dus te gaan tussen Daan Breusma en Itzhak de Laat. In deze A-finale ook Gietjerke Sven Roes. Als enige rieder net van de nationale selectie van bondscoach Jeroen Otter. De rieders worden in voor hier weer even Jo vaststelt. In het geel de nummer 2 op het stuit in het klassement Itzhak de Laat. De man met de rode helm, dat is Daan Breusma. Dat is de man die boven ons zit in het klassement. Dylan Hogewerf in het groene hesje. Dennis Visser had het lichtblauwe hesje. De verrassing dus, ja, Samai wanneer in deze A-finale Sven Roes. Met 23 mat staat aan de boedenkant. Deze start is niet goed. En dus binnen de Molly Fort. Nieuwsgierig om te zien wat Daan Breusma doet. In de vorige afstand wie het zat dat hij de wedstrijd echt controleerde wordt. Dat de vrijgauw de koppositie pakte. Het tempo heeg houden koer. Zodat hij die koppositie dan echt net meer hoogte te aan. En ik nou liep het dat de bedoeling van Breusma. Want hij had dat vertrouwde plakje weer te pakken. Maar Itzhak de Laat die had leerd van die Faro-afstanden. Die zei het, wil je er ook wat meer mee bemoeien. En neemt dus de eerste positie van Breusma. Het is net alleen nog een strijd om de 1000 meter, de nationale titel. Maar het is ook een strijd voor zelfs met tegen het klassement. Want de winnaar, door die goede zaken, wil Dennis Visser en Itzhak de Laat. Krijgt even een onrijtje. Daar trok de Laat wat uit balans. Zakken daar trok ik wat verder voort in het veld. En dat is voor Breusma dan weer een goed teken. Want de Laat is vanzelfs de concurrent met de ego op het klassement. Oh. 2 rondes te gaan nou. Breusma nog altijd om kop. Dennis Visser en Hogewerf strijden om het tweede plakje. En dan gaat Dennis Visser keihard de boarding in. En daardoor neemt Itzhak de Laat het tweede plakje over. Want Hogewerf zakken daar terug voort. En Sven Roes die gaat samen een podiumplakje pakken, denk ik. Ja, die wil redden en die gaat de hoorn de loft in. Daan Breusma wint op een eigen titel. De 1000 meter, schreeuwt direct op zijn namen. En nog dus een goede zaken voor het klassement. Tweede wordt Itzhak de Laat en derde Sven Roes. Die nog een keer gietjerken. Pakt zijn eerste medaille op een Nederlands kampioenschap voor senioren. Ja, Dennis Visser, hij hier onderuit. En wordt dus vijfde. Of hij moet ook nog een penalty krijgen, een straf. Want dat kan vanzelfs examen. Dus ja,
is het echt net het beste toernooi van Dennis Visser. Ik ben in afwachting van de officiële uitslag. Er wordt vanzelf even gesjoen naar dat akkefietje met Dennis Visser en nou, wat toch Dylan Hoogwerf uit de balans rekken. Wat wel wist is dat Daan Brugtsma voor de tweede keer een Nederlandse titel pakt op de 1000 meter. Dat bad hem vliegen hier. Dat dochter nood is weg. Het is de laatste beste prestatie op een NK wie vierde vliegen hier op de 1000 meter. Verbetert hem zelf dus echt, wat wordt nou tweede. Het nog altijd Sjoen naar de finale van de Malje. Nog altijd net definitief. Dan is vanzelfs aan de vraag waar maar je die superfinale rieden. Bij de vrouwen kunnen we dat al vol sissen. Dat is binnen Lara van Ruiven, Selma Poutsma, Suzanne Schulting, Jara van Kerkhof, Xandra Velzenboer, Rianne de Vries, Tineke den Dulk en Marijn Wiersma. Dennis Visser krijgt een penalty. Hij verloren van richting van baan in de bocht. Dat mij net. En dus wordt hij uit de uitslag hellen. Scoort geen punten. En dan is het maar de vraag of wij Dennis Visser waarom zullen. In de superfinale. Want ja, op de 400 scoorde hij ook geen punten. Omdat hij penalty kreeg vanwege de valse staat. Gaan we tussen een tussenstand in het algemeen klassement bij de Malje. Maar eerst gaan we even naar de prijsuitreiking van de 1000 meter. Zijn eerste medaille dus op een senioren NK. Sven Roes, junior van Gietjerk. De laat waard tweede op de 400 meter, waard tweede op de 1500 meter en Wuttek tweede op de 1000 meter. Daan Brugtsma pakt het koud. Laten we dan even naar het klassement sjuggen. Dan sjuggen we dat Daan Brugtsma. Ik zie een leading verstevigd hier terug. Op 81 punten. Iets ik de later noemen 2 had er 63. Refter Jasper Brunsman met 36. Nou, die trein sjuggen we sowieso waarom in de superfinale. In de 3000 meter. En dat geldt ook voor de nummers 4, 5, 6, 7 en 8. En dat binnen Dylan Hogewerf, Sven Roes, Dennis Visser, Bram Steenaert en Friso Emons. De Wut van Cels eerst weer even dweilt. En dan komen we waarom. Maar de superfinale, de 3000 meter, die zal plakvinden. Om en nabij kwartier of 20 uur fjouwen. Graag, tot dan.
Het is 21 minuten over fjouweren en we maken ons op voor de laatste afstand van de dag. De superfinale voor Malje en voor Fralje. En daarin wordt bepaald. Daarna weten we wat de Nederlands kampioen is van dit jaar. Op startpositie 1, Lara van Ruiven. De vrouw in het rit is Lara van Ruiven. Zij stiert ik Bob on in het klassement. Startpositie 2, Selma Poutsma. Dit is de startvolgorde en ook de volgorde zoals die is in het klassement. Selma Poutsma dus op 12, Suzanne Schulting op 3. Ja, waar je dat toch, maar ze voelt 2 keer. En dus zit ze te redden in het klassement. Vierde Jara van Kerkhoff. 5, Sandra Velsenboer. En Schulting is net de enige Friezinnen. Want Rianne de Vries riet deze superfinale. En hetzelfde geldt voor Tineke den Dulk van Ljouwert. En op startpositie 8, Marijn Wiersma. 3 Friezinnen dus, Suzanne Schulting, Rianne de Vries en Tineke den Dulk. Stilte voor de start. We zijn van start We winnen los bij de superfinale 3 kilometer. Superfinale waarvoor het 26 Nederlandse rondjes record dus. 4 minuten 52 965 is op naam van Jorien Tomos. En dat is En let op, nou, we hebben rekken ook 2 tussensprints zometeen. maar ja, we hebben dus een tussenstand van het algemeen klassement. Het gaat op 19 ronden. Als de ronde wordt op 19 staat. En dan worden het bij de 83 doorkomst op 18e punten ronde worden er met 5 punten Lara gegeven van aan de Ruiven. eerste die doorkomt. En hetzelfde gebeurt nog een keer met de bel. Gaat op 10 ronden. Selma Poutsma had Bij de 9 54 rondes wordt er punten. nog een keer Er binnen dan even onderwijs sprint. 4 De punten te worden, verdienen. Samengeteld met de punten van de finish. En daar wordt een nieuw puntenklassement. 2 keer. uitgegeven. Tussen sprints, daar winnen dus 4 punten Zoals de verdienen. 34, 21, 13, 8, En dan 15, 1. hebben we En dat zelfs wordt nog meegeteld met het de totaalklassement punten die van alle om afstanden de eind om het eindklassement van dit daar Nederlands jekken kampioenschap worden. op te En maken. zo kunnen het dus dat Selma Als we naar deze Poutsma wedstrijd nog kijken bij Nederlands de dames, kampioen dan worden zien we ken. dat Lara van Ruijf aan de leiding gaat met 81 punten. Selma Poutsma, de grote onbekende moet ik zeggen, heeft 4 jaar in Frankrijk gereden. Heel veel mensen weten dus niet wat zij kan. Zij staat tweede met 55 punten. En dat betekent als Selma deze afstand wint, en dan is het een 8 punten verschil wat Lara van Ruiven moet goedmaken om binnen die 8 punten te blijven, om tweede te worden. Als Het is Lara Oortasen. van Ruiven minder dan 8 punten weet te behalen, verschil ten opzichte Tempo van lijkt nog Selma, net dan heel is heeg. Selma kampioen en Lara niet. Soms zie ik nog wel dat mensen die wat leger staan in het klassement de rond te krijgen van de vrouwen een rondje pakken kennen. Dat je dus wel dat ze dan al die tussensprints, die 2 tussensprints pakken. Dan maak je 2 keer 10 punten voor het klassement dus. Selma kan op 89 dat is net punten wat, komen als no ze baat. deze afstand wint. Suzanne kan op 78 komen. En daar zit ook de tweede strijd in voor de tweede en de derde plaats. Stuitriet Marijn Wiersma on kop. We gaan het zien in De nummer 8 van het klassement. 19 ronden gedaan. Tineke den Dulk is nummer 7. De bel klinkt, dat betekent dat we Eerste tussensprint. de tussensprint azen hebben zullen, dat er 4 punten verdienen binnen. En ja, daar was er vanzelfs wel voor Riede. Xandra Velzenboer, die dacht dat het best, denk ik. Vjocht het Marianne de Vries. Het wie een close finish. Ik kon net hier al Sjen Waard de punten taillekken krijgen. En Gerrit Sa. 104 Sandra. Dus Xandra Velzenboer die de punten pakt. Van de sprint in beslag neemt. Marianne de Vries krijgt net dus. We gaan hetzelfde nog een keer meemaken zometeen. Bij de ronde wordt het 10. Wordt er weer gemeld. Bij de doorkomst op de 9e ronde is er weer een tussensprint voor 5 punten. Dat lijkt ingewikkeld. Tempo gaat nou weer omleeg in het peloton. Maar we horen het zometeen. Het is nou weer even rest. Hoe 4 ronden hebben we weer een tussensprint voor 4 punten. De eerste tussensprint wat won door Xandra Velzenboer. Nou ja, die zit 5e in het klassement. 14 ronden. Budget net een heel soort voor de top treien. Dat is Marijn Wiersma. Tredje ronde te gaan nog.
vraag is wanneer het de onval commercieel van Selma Poutsma, de nummer 2 in het klassement. Ja, als die Nederlands kampioen wil, zal zij in ieder geval hoe het vooron eindig je matten. En dan met Lara Verhuiven in de achterrijn eindigen je. Dat zal iets wezen van de slotfase van deze race. Eerst Guillaume Rebellion voor de tussensprint. Deze ronde nog en dan klinkt de bel. Rianne de Vries, derde positie Sander Velsenboer. En dan zullen we zien dat Rianne de Vries voor de punten gaat. Daar liep het wel op, want ze viert het tempo weer op. Maar dat doet Xandra Velsenboer ook. Dezelfde twee vooral je die tennis kijkt om de punten strijden. Toen was het Xandra Velsenboer en nu is het Rianne de Vries. Die de 4 puntjes bij schreeuwen kan. Die de 5 punten tot zich weet. Dan gaat Jara van Kerkhoff er van terug. Kijken of er doorgepakt wordt met nog 800 Vindt op deze 3000. het Lietse pelotonsje dat goed is dan de vraag. Suzanne Schulting riet het gat dicht. Dat had er alles mee te krijgen dat Schulting derde zit in het klassement en Van Kerkhoff vierde. Dus dit is vanzelfs het plakje verdieren wat Schulting nou doet. Lara Verhuiven, Selma Poutsma, die moeten heel goed op elkaar letten. En Selma Poutsma moet ook heel goed op Suzanne Rianne de letten. Vries, hoe ik nog op het podium eindig je kennen. Dat ze wel gewoon al plakken heger eindig je als Van Kerkhoff en Schulting. Dus dat zal dan de reden wezen dat Schulting en Van Kerkhoff gaan we net rieden litten. 106, Rianne de Vries, Ze staan erom begint de leader in het algemeen klassement. Lara Verhuiven wat meer van voren te rieden. Ja, daar komt de onval van Selma Poutsma. En dus maakt Verhuiven naar mij. Dit is zo mooi. Dit is mooi om te zien. Want Selma Poutsma die pakt een katsje. En waar blijft Lara Verhuiven? Dat is de vraag. Die komt nog wel binnen terug. Suzanne Schulting is eigenlijk de enige die Poutsma een beetje volgen kent. Nou ja. En wat Schulting onbelangrijk is, dat denk ik erop en erover. Maar nog 2 ronden te gaan. Suzanne Schulting. En daar is in die Schulting die Poutsma voorbij gaat. De bel van de laatste ronde klinkt. Verhuiven riet op treien. Dus ik denk dat Schulting je maar je tweede plakje pakken zal in het algemeen klassement. Nou, dat docht ze, want ze eindigt in deze superfinale als eerste. Selma Poutsma wordt tweede wordt Lara Verhuiven. En daarmee is Lara Verhuiven de Nederlandse kampioene. Zij wint deze Nederlandse titel. De tweede plaats, Selma Poutsma. En dan is het even de vraag wat er der bad. En als mijn berekening klopt, dan is Suzanne Schulting de nummer 2 van het algemeen klassement. Plaats over de streep. Op de 4e plaats Jana van Kerkhoff. Ik denk Op de dat 5e plaats Tineke de Dolk. Op de 6e plaats Rianne de Vries. ja, Rianne de Vries eindigt op het 6e plak. Dat betekent dat zij in het algemeen klassement op het 5e plak eindigt. En op de 8e plaats Marijn Wiersma. Tineke den Dulk eindigt het zonde. Een berekeningsklopje. Ons het klassement kunnen geven. Maar we weer vanzelf nog even zien om wachting. Wat we wel wisten kennen is dat Verhuiven Nederlands kampioen is. En we geven u even officieus onze uit de hand berekende puntenstand. Maar we krijgen het zo meteen officieel. Maar het ziet er naar uit dat de meeste punten bepaald zijn door Lara Verhuiven met 94. De tweede plaats zou worden Suzanne Schulting 78. Op de derde plaats Selma Poutsma 76. Wacht ze nog op een officiële uitslag. De handberekening is nog zelf. We krijgen zo de uitslag. Die hebben we uit de nog computer. net. En De ondertussen computer is ook nog druk onder het rekening. Normaal is dit niet tussen knik op het ijs. Matte dus nog even wachten op de officiële uitslag. Goed, we gaan dus op maatje voor de mooie. De wordt dus nog rekken hoe dat kijk bij de vrouw is zit. Maar ik denk dat we de wolf van u niet kennen. Dat Suzanne Schulting op het tweede plakje eindigt. Lara Verhuiven dus Nederlands kampioen. En derde dan Selma Poutsma. Daan Breusma.
En nou zullen we zien naar de heren. Klassement, goed te zien aan de rode helm. 8 rieders. Op startpositie 2, Itzhak de Laat. Maar 4 Startpositie Friesen. 3, Jasper Brunsman. Zelfs de nummers 1 onderbedrijven. Daan Breusma, Itzhak de Laat en Jasper Brunsman. Maar ik de nummer 4, die het bronze pakt en is kijk bij de 1000 meter. Sven Roes, mij deze superfinale rieden. Lucas Dennis Visser van de Lemmer in het luchtblauwe hesje. En jongen heb ik nog Dylan Hogewerf, de nummer 4 in het klassement. Bram Stena, de nummer 7 in het klassement. En nummer 8 in het klassement. Dat is Friso Eemons. Het is 8 mooie zullen rieden voor de Nederlandse titel. Daan Breus, maar hij had dus de beste papieren. Is hij het eerste. Had een vastsprong van 18 punten op Itzhak de Laat, nummer 2. En dan is er een behoorlijk god. Maar Jasper Brunsman, de nummer 3. Just we los binnen met deze superfinale. Ik hier gaan we vanzelfs weer 2 tussensprints met 4 punten te verdienen binnen. 41-6-1-2 deed hij 2 jaar geleden in Amsterdam. En ook hier God voor Breusma en de Laat, maar de nummer 3 Lieke Twol wordt genoeg. Dus verwachting is dat Breusma en de Laat, de nummers 1 en 12 euro, al in hokken volgen. Dat is nog even de vraag. 9 ronden. Als we kijken naar het klassement gaat het hier natuurlijk in de eerste plaats tussen Daan Breusma en Itzhak de Laat. Die kunnen allebei nog kampioen worden. Links Itzhak de Daar Laat is en Daan Breusma. de trainer man op het podium Brussel. Of dat Jasper Brunsma van Twellingeer wordt met Peers. Misschien wel Dylan Hogewerf in de green. Brunsman die had 10 punten vastsprong op Hogewerf. Dus als Dennis Visser denkt, dat wacht je, laat maar zitten. Ik gooi het tempo omheen. Misschien kijk ik mij het eigen op de tussensprint. De tussensprint. Kijk net echt rond te vissen. Nummer 6 Dennis Visser. Zeg de Laat en Daan Breusma die bleven er mooi bij. Jasper Brunsman. Leiding overgenomen, het stroopt zich weer op. Jimmy is een klimaatje voor de bel, voor de tussensprint. Die bel klinkt nou. En dus we zien wat die 4 extra punten pakken zullen. Jasper Brunsman die willen wel van voortje, maar datzelfde geldt voor Bram Steenaert. Punten naar Bram Steenaert. Niet de 4 punten pakken. Nummer 10 en dat is Bram Steenaert die de punten in de wacht sleept. Dat brengt hem virtueel van het zonde naar het 5e plak. Komt weer Het bij elkaar. klassement. Gaat zich even hergroeperen, zullen we maar zeggen. En dan gaat het tempo weer wat omleeg. Want over Nu weer in afwachting van de volgende tussensprint over 6 rondes. Eens kijken wie het Dennis Visser doet. is Itzhak de Laat. De wedstrijd hut maken. Die staat Waar ze nou aan zijn tempo omheen gooien. Het is dus heel belangrijk. Tussen Itzhak de Laat en op geen lijstje de man met de rode cap, Daan Breusma, de leider in het klassement. En die gaan met z'n tweeën uitmaken wie die titel gaat behalen. Ja, en Daan doet het rustig aan, komt even op Brent. Is er iemand die dat wil overnemen? Nou, gaat erom spannen. Het tempo gaat wel weer omhoog, want de tussensprint staat er aan te komen. Want de gaat naar de 12. 12 ronden te gaan. En ondertussen hebben Jasper Brunsman een lijn gekregen. Friso Eemons nou Ja, op kop. derde op de NK op deze afstand. Itzhak de Laat was vorig jaar tweede, Daan Breusma was eerste. Dus ja, we hebben nou de sterke mannen van de lange afstand bij elkaar. Krijgen we nou aan de bel weer. Krijgen we weer een tussensprint. 10 ronden, dat betekent de bel. De bel en in de volgende... Zeg, de Laat die had wel eren. Ik ken vanzelfs wat iedereen op Daan Breusma die punten pakt. Daar liep het op, want de Laat bent terug bij Eemons en pakt in die 4 bonuspuntjes. Itzhak de Laat die krijgt de 5 punten erbij. Brengt hem dan virtueel op 13 puntjes efterstaan van Breusma. Die van rekenen en van tempo erin houden. Dus Daan Breusma en Itzhak de Laat. Het puntenverschil tussen die twee mag niet meer dan 16 punten zijn. Als Sven Roes nou boeten omkomt. En het
tempo gaat omhoog. De aanval is ingezet. De aanval in de eindfase van deze 3000 meter. Met de nummer 23 Sven Roes. 4 ronden te gaan. Nieuwkomer mogen we wel zeggen op deze. En Roes die liet het een godje te slaan. Ja, geen klassering erbij De gehad. Giet Scherker. Niet gek, dus ik al treden waard op de 1000 meter. Oh, wat een wel ruim steen blauw, dat die haast mis. Er op stand te komen. Er zijn nog 4. Maar is er iemand in staat om dat godje dicht te rijden? Maar nog 4 rond te gaan is de vraag. Friso Eemons docht dat. Maar efter hem Dennis Visser, Itzhak de Laat en Daan Breusma. Jasper Brunsman opvallend riet heel wel onder de efterrein. Die koest die treden plakje wel eens verliezen. Nog 2 ronden te gaan. Sven Roes nog altijd on kop. Maar dan komt het Lietser. En ik zie gewoon het gezicht van Roes dat hij het lastig had. Ik denk dat hij correct te let komt in zijn finish. Ja, want hier komt het geweld om van Friso Eemons, Itzhak de Laat en Daan Breusma. We zijn in de laatste ronde. Waar we het Nederlands kampioen? Is het Itzhak de Laat of is het Daan Breusma? Het is Daan Breusma. De handen in de loft in. Hij wordt vierde in deze superfinale en dat is genoeg voor hem om de Nederlandse titel te pakken. Voor de tweede keer op Riegen wordt hij Nederlands kampioen. Tweede wordt Itzhak de Laat. En dan zorgen we vanzelf benam naar het algemeen klassement. De superfinale is nog even zien afwachting van wat hij woen had. Want het was een fotofinish tussen Friso Eemons en Sven Roes. We gaan het zien over enkele ogenblikken. Maar dat Daan Breusma Nederlands kampioen is, ja, dat kunnen we wel concluderen. En dus prolongeert hij zijn Nederlandse titel. Ja, de spanning zit er nog even in. Er wordt hard gewerkt aan het uitlezen van De Akkermer Jin 3-3. deze rit. Maar de sliet zit er nog net op bij De Bril. Omdat je vanzelfs erbij is dat de grote man in het Nederlands short trekken. Shinky Knecht er vanzelfs net bij is. Sven Roes. Dat Sven Roes de superfinale Op wint. de tweede plaats. Het is Friso knap, Eemons. dat is mooi. Ze had hij een heel mooi toernooi efter de Op de reg. derde plaats Itzhak de Laat. Op de vierde plaats Friso Eemons Daan wordt tweede op de Breusma. superfinale. Tredde Itzhak de Op Laat. de vijfde plaats Dennis Visser. Vierde Daan Breusma. Vijfde Op Dennis de Visser, zesde zegde plaats Dylan Dylan Hogewerf. Hogewerf. Op de zevende plaats Bram Steenaert. En op de achtste plaats Jasper Brunsman. Bram Steenaert wordt Dat is de uitslag van deze. zonde en Jasper Brunsman wordt achtste. Voorlopig eindklassement. Betekent dan dat Jasper Brunsman denk ik krek genoeg hoe had om het derde plakje te pakken. Brunsma op de eerste plaats met 90 Voor punten. Dylan Hogewerf. Op de tweede plaats Itzhak de Laat met 76. De derde plaats nu door die gigantische actie Sven Roes. Met Dat zou dan Sven Roes wezen, omdat hij de Maar ik zeg erbij, superfinale het is nog wint. even officieus. We krijgen over enkele Natuurlijk. ogenblikken van de wedstrijd Ja, die is die de vijfde. officiële uitslag. Daar gingen we nog net naar Jongen Verzels. Dat zou toch wel een hele grote stunt wezen. Had hij het derde plakje hier pakt in het algemeen klassement. Sven Roes. Het dan gewoon een heel goed slot van dit toernooi. Maar er wordt dus nog rekken. Dus we kunnen het nog net definitief zitten. Dus op het hier is aan de prijsuitreiking plak financieel. Vooral je die daar zijn verschijnen zullen op het podium. Lara Verhuiven. Zij is Nederlands kampioene. Maar 84 punten. Terwijl de plakje terug de superfinale te winnen. Had ze kijkt 12 punten voorsprong op de nummer 3. De nummer 2 dus Suzanne Schulting. Tweede Selma Poutsma. Dat we dan nog zeggen naar Hokker Vries en er nog meer in die top 10 binnen. En dan binnen dat Rianne de Vries op het 5e plak. En Tineke den Dulk op het zondeplak. Bij de mooie Wutter op het stuit nog rekenen. Kunnen we dus nog net Niendal wist zitten. Wil dat Daan Breusma Nederlands kampioen is en Itzhak de Laat tweede. Maar de vraag is er even water als tredde eindigt. Liek het Sven Roes te wezen. Niet of het je gegiet checken. Dit is vaak hier een heel moeilijk hier maar een soort blessures. Als we nou een officiële uitslag hebben en het is in die Sven Roes die het treden wordt.
Daan Breusma, hij is de nummer 1 met 89 punten. Op het tweede plak eindigt Itzhak de Laat met 76 punten. Tweede plak Sven Roes met 48 punten. Dan vinden we op het vierde plak Jasper Brunsman voorom. Dennis Visser eindigt als achtste. Dat binnen dan de Friezen bij de boppenste 8. En dat betekent dat dit Nederlands kampioenschap short track erop zit. Dat wij vanzelf nog wel een huldiging hebben, maar geen afstand meer. En die huldiging die kun je vanzelf nog live bezien. We zijn hard bezig om alles uit te rekenen en klaar te maken voor Het zullen haast een plak vinden. Zoals ik al zei, is dat al je te bezien. Het betekent wel dat het live commentaar van mij stopt. Wij zullen u verplaatsen naar de mixed zone, waar we de shorttrackers interviewen kennen. Piekelijks Daan Breusma, de Nederlands kampioen. Suzanne Schulting, de nummer 2 bij de Fralje. Ja, die reacties die vinden jou letter Joert waarom op www.omroepfriesland.nl en in de Omroep app. Van nu zoek ik ze dank voor het zien naar deze live registratie van het Nederlands kampioenschap short track. Mijn naam is Andor Faber. Nog eens dank voor het zien en voor de rest een heel noffelijke snijn. En ik zoek dus beginnen onder op friesland.nl van de media voor de reacties van de Belutse shorttrackers. Voor zelfs Takom Wieken, het Europees kampioenschap in Dordrecht. Ik ben we vanzelfs weer bij als Omroep Friesland. Radio, televisie en internet. Volg je van nou, dank voor het zien en een hele noffelijke snij. Ja, Jan, zo is het wel.